Het parlement heeft vandaag de wetratificatie Minamata-verdrag met algemene 39 stemmen aangenomen. Ruim een maand terug zijn de voorbereidingen voor het ratificeren van het verdrag in een openbare commissievergadering getroffen. Het Minamata-verdrag heeft te maken met de uitbanning van kwik uit de mijnbouwsector. Vooral in de kleinschalige mijnbouw wordt kwik op grote schaal gebruikt, met het gevolg dat het milieu verder vervuild raakt. De commissie van rapporteurs stond onder leiding van NDP-parlementariër André Misikaba. Reeds in het prille begin heeft Misikaba gezegd voorstander te zijn van het geleidelijk uitbannen van kwik. Dit vanwege de vele arbeidsplaatsen in de kleinschalige mijnbouw. Vandaag kwam minister Regilio Dotson van Natuurlijke Hulpbronnen aan het woord. Hij ging in op de voorwaarden van het verdrag. Het verdrag bestaat uit eigenlijk twee aspecten. De artisanal small-scale gold miners, dat is de kleinschalige mijnbouw. En de productieprocessen en producten. En ten aanzien van de kleinschalige mijnbouw willen we aangeven dat er een specifieke op de Surinaamse omstandigheden afgestemd actieplan tot stand zal komen door de betrokkenheid van alle nationale relevante stakeholders. Het verdrag kent geen uitfaseringsdatum als het gaat om kwikgebruik in de artisanal small scale gold mining. Wij willen dat samen met het veld, samen met de stakeholders bepalen. Dus dat is één onderdeel van het standpunt dat we hebben bij het ratificeren van dit verdrag. Volgens het Minamata-verdrag heeft Suriname tot 2020 de tijd om kwikhoudende producten en kwikprocessen volledig uit te bannen. Dotson is echter de mening toegedaan dat Suriname pas in 2015 dit doel kan bereiken. We hebben ook al bij de commissievergadering zijn we ook hierop ingegaan als regering, waarbij we hebben aangegeven dat wij de mogelijkheid moeten creëren dat wij de transitie op een rationele, realistische manier doen. De regering wil het niet alleen doen. De regering wil het met de stakeholders, diverse stakeholders doen. Er is op 26 februari, zoals aangekondigd, ook een meeting geweest. We hebben het verslag nog niet, maar als we dat verslag hebben, zullen wij het parlement doen toekomen. Minister Regilio Dotson van Natuurlijke Hulpbronnen vandaag tijdens de behandeling van het Minamata-verdrag in DNA. En Dotson is de mening toegedaan dat Suriname pas in 2025 dit doel kan bereiken. Het verdrag is aangenomen met algemene 39 stemmen.